we zijn heel min toegankelijk, alle stoepjes. Om in een gebouw te komen zijn we wel makkelijk toegankelijk wezen. Daarom hebben we hier een eigen entree gecreëerd. Toegankelijkheid, dat is de Friese Academie die er duidelijk op. Je moest wezen, dit is de ingang en net alle stoepjes die er zijn. We zijn hier in de binnentuin van de Friese Academie. Bij soort mensen zullen net bekend wezen. Wat je veroren is dat de oude gebouwen aan de Grieneweg verslaan en sloopt binnen. Daar is nijbouw gepleegd. En er is een hele mooie verbinding maken tussen de nijbouw van de Grieneweg via de passerel naar het Sjerke. Dat element van ons, het wetenschapscentrum, die is ook volslaand verbouwd. We zijn hier in de voormalige Noord-Sjerke. Wat in 1989 tot de academie aangekocht is en toen het aliment neemt is. Het weer een voormalig congrescentrum. En dat voldie wel, maar het moest echt wel renoveerd en hersteld worden. Dus toen hebben we zo, wat doen we met dit gebouw? Daar hebben we toch van hier een wetenschapscentrum van. Transparant, iepen kamers. We hebben 20 kamers gecreëerd, zodat mensen zien wat er gebeurt. Midden tussen de boeken die we natuurlijk hebben. En we hebben een iepen gebouw van maken. Aan de buitenkant isoleerd, aan de binnenkant nijbouw. En zodat architecten is het reversible. Mocht het net voldaan, kunnen we het zo strippen en we een nieuwe functie aan. Nou, in eerste instantie heel sceptisch. Men was heel kritisch van dit is wel heel iepen, heel oors dan wat we wend zijn. En ja, men ziet nog wat we doen. En ja, de kritische loeren die er in het begin waren, die ben aardig verzachten. En men is toch redelijk positief geworden. En we hebben toch steeds in de rin van het jaar hebben een soort positieve reacties aan van dit werkt het wel. Het is volle transparanter, we zullen kunnen werken, kunnen makkelijk bij elkaar binnenrennen. Dus uiteindelijk is het al wel van wat een kritisch loer is het wel positief bijdraagt.